Hallo allemaal bij mijn eerste gamevideo van Adnan Killer bij Pixel 3D Gun. Dit is mijn eerste film van 3D Gun. Dit wordt een leuke dag voor de kijkers die kijken. Abonneer dit kanaal alsjeblieft. We gaan nu online in de gevecht. Als jullie deze game bijvoorbeeld hebben, kom ook online en maak kom hier altijd. En ik heb de ergste wapen die ik heb. En dat gaan jullie allemaal zien. De minigun. Wie heeft me gesniperd? Van achteren. Jezus. Die kan dit ook kopen, maar ik moest dit wel. Ja, gelijk al gewonnen. En ik ben weer de vierde. En ik deed. Ben net gekomen. Toy bomber. Mooi wapen. Oké. Nee. Ik moest die hebben. Ik moet die hebben. Schieten. Zo assist. Hey, lopen. Oké. Kijk, voor deze grap. Hoi. Haha. Die loopt mijn team. Sta voor. Ja. Iemand. Best wel. Iemand staat hier. Wapen.